zijn wel 6 coupletten, hè? Maar wie van u kent dit gedicht al? Heeft hem wel eens eerder gelezen? Er gaan best wel wat vingers omhoog, dat dacht ik al. Ik ken hem namelijk ook al. En ik ken ook een verhaal dat te maken heeft met dit gedicht. En dat verhaal wil ik nu met u delen. Ze stond in de slaapkamer van haar oma te kijken naar het gedicht in die mooie lijst met die mooie letters. En ze had daar al veel vaker gestaan. Toen ze klein was, toen keek ze vooral naar die letters, naar die mooie kleuren. Ze had zelfs de kalligrafeerset gekocht van haar zakgeld, om zelf eens te oefenen. En na urenlang oefenen had ze de kunst een beetje onder de knie gekregen. Ze had het al een tijdje niet meer gedaan. Dat setje lag al heel lang in de kast te niksen. Nu keek ze weer naar dat gedicht. En ze liet de tekst wat meer op zich inwerken. En toen ze zo stond te mijmeren, had ze niet echt door dat haar oma naar haar stond te kijken. Ze stond in de deuropening. Wat vind je ervan? Vroeg haar oma. Ze sprong een beetje op uit gedachten en ze gaf direct antwoord. Ze zei, ik weet niet eigenlijk wat ik vind. Ik weet niet of ik het wel geloof. Ze schrok van te zijn. Ze was bang haar oma te kwetsen. Of misschien dat haar oma boos zou worden om wat ze zei. Maar dat gebeurde helemaal niet. Oma zei, goh, kom eens mee. Ik wil je wat vertellen. En zo kwam het dat ze die middag samen op de bank kwamen te zitten en een gesprek hadden over het geloof. Een onderwerp waar ze het eigenlijk nog nooit over hebben gehad. En haar oma vertelde haar hoe ze het geloof eigenlijk zag. Ze zei, geloven is niet zwart of wit. Geloven is denk ik eerder grijs. En welke kleur grijs dat verschilt per persoon, verschilt per dag. Maar weet je, de kleur is wel op zijn mooist als het vertrouwen het grootst is. En nu ze terugkijkt op dat gesprek, beseft ze dat het mooiste gesprek was misschien wel die ze ooit met haar oma had. Ze is het gedicht een stuk beter gaan begrijpen. Maar ze heeft vooral haar oma beter leren kennen.